Inwoners van Leeuwendorp zitten niet te wachten op een kolonne aan vrachtwagens voor de bouw van een nieuw vakantiepark. Dit gaat straks 10 jaar duren. Er gaan vrachtauto's met stenen, met beton overheen. Straks is de dijk straks nog wel een dijk. En verder in het nieuws vandaag. Atletiek is Ivar met de paplepel ingegoten. En op haaienjacht langs de Zeeuwse kust. Goedenavond. Inwoners van Leeuwendorp en omgeving zien het niet zitten dat straks het bouwverkeer voor het nieuwe recreatiepark Veersemeer langs hun huizen gaat. Ze vrezen de extra verkeersdrukte op de nieuwe Kraaiertse dijk. Behalve voor extra drukte tijdens de bouw, vrezen ze dat de tijdelijke bouwroute uiteindelijk een permanente ontsluitingsweg wordt voor het recreatiepark bij Arnhem-Muiden. Ja, druk is het zeker hier al aan de nieuwe Kraaiertse dijk in Leeuwendorp. En dus komen bewoners met steeds meer protestacties, zoals deze spandoeken. Want straks moet hier vakantieverkeer over, fietsers, het gewone autoverkeer en het vele vrachtverkeer. Ja, mensen zijn woest. Dit gaat straks 10 jaar duren. Er gaan vrachtauto's met stenen, met beton overheen. Het kan gewoon niet. Nee. Als je ziet wat voor verkeer hier overheen komt straks. 6000 recreanten, er komen werknemerverkeer. Ja, ik denk dat dat natuurlijk gewoon iets is waar wij voor de leefbaarheid van Leeuwendorp een heel negatief effect heeft. En ja, wij zijn ook volop bezig om te proberen om daar alles aan te doen om te voorkomen dat een negatief effect er is. Om deze weg draait het allemaal. Hier direct tegen het dorp aan moet straks het bouwverkeer langs Leeuwendorp richting het nieuw te bouwen waterpark Veersemeer. Bij Arnhem-Muiden ligt er al een voorstel voor zo'n nieuwe rondweg die er moet komen, zodat daar het verkeer niet door het dorp gaat. Ik vind altijd bij bouwverkeer dan moet je de kortst mogelijke route nemen om zowel de emissie als de emissiewaarde zo laag mogelijk te houden. En die bouwrouteweg komt langs Leeuwendorp, aan de buitenkant ervan eigenlijk. Ja, in Arnhem-Muiden klagen ze dan ook zeker niet over deze nieuwe rondweg die de gemeente Middelburg gaat betalen. Maar de opbrengsten van het park zijn straks ook voor Middelburg en niet voor de inwoners van de gemeente Borselen. Ja, kijk, het is heel bijzonder is van deze situatie. Het park ligt op het grondgebied van de gemeente Middelburg en de ontsluiting van het park die gaat via de gemeentes Goes en de Borselen. En dan mag je veronderstellen dat dus met de revenue die zo'n park binnenhaalt en ook wat de gemeente Middelburg op de termijn binnen gaat halen met de OZB, dat je mag zeggen van nou dan zal daar de financiering toch uit moeten komen. Het voorstel dat er nu ligt is om deze dijkweg veiliger te maken. Maar bewoners in Leeuwendorp willen gewoon niet al dat extra verkeer over deze dijk. Laten ze continu weten tijdens bewonersbijeenkomsten. Je bent boos, je bent woest. Waarom luisteren jullie niet naar ons? Waarom gaat het gewoon allemaal door? Ondanks dat we in overleg zijn met elkaar. En het gaat, ja, we gaan er alles aan doen als actiecomité om het tegen te gaan. Ja. En dan echt tot aan de Raad van State? Ja, als het zover moet komen, zeker. Het voorstel zegt wel dat dit een tijdelijke route is naar het park en dat een definitieve route nog moet worden gevonden. Maar de bewoners vrezen dat als er eenmaal miljoenen zijn uitgegeven aan deze weg, dit ook de definitieve route wordt. Absoluut. Want als de aanpassingen er eenmaal liggen, waarom zou je dan is er heel veel geld geïnvesteerd, waarom zou je dan nog nieuwe aanpassingen gaan doen? De oplossing zou volgens de meeste partijen een nieuwe afslag bij de A58 kunnen zijn, die direct naar het park zal leiden, naar het Veersemeer. Alleen Rijkswaterstaat wil dat niet. Hier zou een afslag kunnen komen naar Goes toe en vanuit Goes en een directe toegang tot het waterpark Veersemeer. Dat zou een prima oplossing zijn voor zowel Leeuwendorp als Arnhem-Muiden. Maar dat mag helaas niet meer, omdat Rijkswaterstaat dit soort halve aansluitingen inmiddels heeft verboden. Het moet een volledig nieuwe aansluiting worden. En dat hier realiseren is een brug te ver. En de betrokken gemeentes gaan naar aanleiding van de protesten en tegenstand opnieuw kijken naar alternatieven voor de bouwroute. De uitkomsten van die analyse worden onder meer besproken met de dorpsraden. En dit najaar wordt er dan een besluit genomen. Met een extra medewerker en ruimere openingstijden van het stadhuis hoopt de gemeente Sluis de extra drukte aan te kunnen met paspoortaanvragen uit het buitenland. Nederlanders in het buitenland kunnen maar bij een paar gemeenten een paspoort aanvragen. Sluis is de enige Zeeuwse gemeente op dat lijstje. Dan gaat het om 3500 extra aanvragen boven de reguliere aanvragen die we afgelopen jaren hadden. Dus een behoorlijke toename. De drukte komt ook omdat dit jaar extra veel paspoorten verlopen door nieuwe regels over de geldigheidsduur van de
De Nederlanders die in het buitenland wonen, die staan niet bij ons ingeschreven. Dus wij weten ook niet precies van hoeveel aanvragen kunnen we verwachten. En de gemeente kan de drukte nog aan. Het is wel belangrijk om de aanvraag op tijd te doen, want de wachttijd voor een paspoort voor Nederlanders in het buitenland is op dit moment 8 tot 10 weken. De petitie tegen de sloop van de Vlasschuur in Drijschoor wordt volgende week overhandigd aan de wethouder van de gemeente Schouwen-Duiveland. De petitie is inmiddels zo'n 500 keren ondertekend. De eigenaar wil de schuur slopen om er een woning voor terug te plaatsen. De gemeente liet eerder al weten dat ze de sloop niet tegen kunnen houden omdat het geen erkend monument is. Wel heeft de gemeente als eis gesteld dat de nog te bouwen woning dezelfde stijl moet hebben als de schuur. Het is inmiddels een traditie. Vrijwilligers die het water opgaan om haaien te vangen, te merken en weer terug uit te zetten. Het maakt onderdeel uit van een jaarlijks onderzoek naar de haaienpopulatie in de Noordzee. Nieuw dit jaar is dat de haaien nu ook vanaf het strand werden gevangen. Het blijft weer iets moois, hè? In plaats van een klein platvisje toch zo'n grote haai vangen. Ja, dat is toch wel even een wereld van verschil. Ja. En volgens mij heb je nu beet. Ja. Hij heeft beet. Wat is dit voor vis, Kees? Het is een gevlekte gladde haai. Dat is precies de soort waar we voor komen. De haai wordt vervolgens gemeten en net onder de rugvin wordt een merkje, een tag aangebracht. Elke keer als de haai dan gevangen wordt, wordt dat door de visser gemeld. Er staat ook een beloning op. Staat op een tag, staat een website www.sharkray.eu. Daar kunnen ze dan naartoe gaan, ook vanuit het buitenland. In het verleden hebben we dus vanuit Frankrijk, Schotland, overal de regio hebben we van alles teruggekregen. Met al die gegevens wordt in kaart gebracht hoe het gebied van de Oosterschelde benut wordt als broedgebied en kraankamer door de haaien. Bij de familie Engels uit Middelburg staat het leven voor een groot deel in het teken van atletiek. Moeder Anjolie werd in haar carrière een aantal keer Nederlands kampioen. Een prestatie die zoon Ivar minstens wil evenaren. En nu samen met zijn moeder richt Ivar zich op een van de zwaarste onderdelen binnen de atletiek, de steeplechase. Ivar Engels komt uit een echt atletiek gezin. Zijn vader begeleidt al jaren topsporters als fysiotherapeut en moeder Anjolie won begin deze eeuw 8 nationale atletiektitels. Nu werken moeder en zoon samen aan de carrière van Ivar. Ze begrijpt precies wat ik bedoel, ze weet wat ik voel, alles. En ook thuis kunnen we makkelijk over alles praten. En tijdens de trainingen vertrouw ik gewoon volledig op moeder. Mooi om te mogen doen, eigenlijk gewoon een cadeautje. En de samenwerking tussen elkaar gaat zo makkelijk. En misschien ook dankzij dat ik zelf dat gedaan heb wat hij nu doet in de atletiek. Ja, dat het ook makkelijk in te leven is. En ja, mijn kennis overbrengen aan je eigen kind is wel heel tof om te mogen doen. A1, heupen hoog en dan A2. 1,5 jaar is Anjolie nu de trainer van Ivar, die gekozen heeft voor een bijzonder atletiek onderdeel, de steeplechase. 1500 vind ik een beetje saai worden, omdat het is 3 kwart rondje en dan lopen. En de steeple is dan wel langer, maar je hebt elke 100 meter een balk. Dus dat heeft elke 100 meter weer een tactiek van waar in het veld wil je zitten, hoe wil je over de balk, hoe ging de balk, hoe loop je naar de balk toe. En daardoor is het heel tactisch, maar nog steeds is het vrij hoog tempo. Toen ik voor het eerst duurloopjes met hem ging doen, toen ging hij al over elk takje in de berm heen springen en over elk balkje wat we tegenkwamen. En hij vond de crossen heel leuk. En eigenlijk een 1500 meter vlak op de baan een beetje saai. Dus toen dacht ik, jij moet gewoon een keer een steeplechase proberen. Ivar heeft talent. In mei liep hij in zijn leeftijdscategorie een Nederlands record en plaatste hij zich met die tijd voor het Europees kampioenschap. De samenwerking tussen moeder en zoon lijkt nu al zijn vruchten af te werpen. Wat denk je? Zet je dichter op die balk of verder af? Hoe goed kan hij dan worden? Het talent heeft hij. Maar je moet ook ervaren hoe reageer ik op trainingen, hoe is mijn leefstijl, past dat erbij. En ik vind het wel heel belangrijk dat hij daar altijd de vrijheid in blijft houden om te kiezen of hij door wil gaan of niet. Maar sinds nu proef ik wel van dat hij het echt wel wil gaan proberen. Ivar zelf is helemaal overtuigd. Hij wil de prestaties van zijn moeder op zijn minst evenaren. Is dat dan een soort van vuurtje dat voor jou wordt aangewakkerd van wat mama heeft gedaan wil ik ook graag gaan doen? Ja, echt graag. Ja, dus als ik dan vraag wat is jouw droom, hoe ziet dat er over 10 jaar uit? Wat is dan jouw antwoord? Over 10 jaar, ben ik 26. Dan is op wereldniveau natuurlijk wel heel tof.
Wie weet zien we Ivar ooit terug op het allerhoogste niveau. Eerst maar eens presteren op het EK dat komend weekend op het programma staat. Het was blauw, zonnig en tussen de 24 en 26 graden, kortom zomer. En die pret konden die paar stapel- en sluierwolken niet drukken. En na deze zomerse dag volgt een plaknacht met minimumtemperaturen tussen de 18 en 20 graden. Morgen volgt dan weer een zomerse dag en gaat er qua temperatuur een schepje bovenop. En zomer blijft het nog tot sowieso zaterdagmiddag. En wilde je vanmorgen nou vanaf Middelburg met de trein weg en had je vertraging? Hier staat de oorzaak. Een groep schapen besloot namelijk een bezoek te brengen aan het station. En zonder dat ze het zichzelf beseften, legden ze daarmee het treinverkeer stil. De schapenhouder werd rond 5:30 vanmorgen door de politie wakker gebeld of hij even met spoed zijn schapen van het spoor af wilde komen halen. Het station is overigens een populaire plaats voor de schapen, want een aantal jaar geleden liep een van de schapen de voetgangerstunnel van het station in en bevestigde daarmee het aloude spreekwoord, want de overige 200 schapen volgden binnen mum van tijd. Ja, dat zijn nog eens de verhalen die het altijd goed doen op verjaardagen. Meer over deze avontuurlijke schapen op onze site en in de app. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.